Je trouwdag zou een van de mooiste dagen in je leven wezen matten. Maar voor gewoon stellen smiet corona al voor de saffelste keer roet in het eten. Trouwambtenaar Carina Roemers had na de laatste persconferentie alweer verskate annulerings binnenkregen. Bij mij gaat het nu om 4 bruidsparen in de komende 3-4 weken. Maar goed, gisteren belde ook al een bruidspaar voor februari. Die ook zegt van we durven het niet aan, dus we gaan het nu alvast verplaatsen. Carina trouwt meestal mensen in de zomerperiode. Maar toch alle annulerings in de vorige lockdowns stiet de agenda van het winter ook al vol. Die mensen moeten nou weer wachten. Omdat heel veel mensen nu geen zekerheid hadden en het eigenlijk nog niet aandurfden, hebben heel veel bruidsparen het verschoven naar het najaar, naar november, december en zelfs in januari en februari. En daar keken wij natuurlijk naar uit van als straks het seizoen voorbij is, dan is het eigenlijk nog niet voorbij, want dan hebben we nog een heel aantal bruidsparen die we mogen trouwen. Het rint nou dus weer oors. Carina merkt dat bij gewoon stellen de onwissens ek wat voor willen voortneemt. Ik heb gewoon bruidsparen die voor de 4e keer aan het verschuiven zijn. Dat wordt telkens moeilijker. In het begin vind je het natuurlijk geweldig dat je gaat trouwen. Sommige mensen zijn nu al 2,5 jaar, bijna 3 jaar onderweg. Vanaf de datum dat ze verloofd zijn. En weten nog niet eens wanneer ze dan nu wel gaan trouwen.